Dit is het zeer duurzame gebouw van het Bomencentrum in Baarn. En hier gaan we praten over hele belangrijke dingen. Klimaatverandering, de toenemende schaarste in grondstoffen en de grote afname aan biodiversiteit en biomassa in de wereld zijn drie hele krachtige signalen die laten zien dat de manier waarop we die oude wereld georganiseerd hebben op zijn eind loopt. We moeten snel, samen, een duurzame, betere wereld maken. En de vraag vandaag is, hoe kunnen juridische adviseurs hun klanten begeleiden naar en ondersteunen in die nieuwe wereld? Welkom bij de DLA Piper ESG Talks. Daar begint het mee. Hè? Iedereen zegt, zo kunnen we niet door. Elke vernieuwing begint bij de erkenning dat we een probleem hebben. ESG, dat zijn indicatoren die voor investeerders in ondernemingen van belang zijn. Dus dan heb je het enorm over iets economisch waardeerbaars. En dat je investeert, waardoor zo'n man of vrouw denkt, hé, ik doe er ook echt toe, want ik groei mee met die samenleving. Productiviteit betekent investeren in machinerieën, in technologieën, maar ook in mensen. En je wordt erop afgerekend, want op het moment dat je het niet doet, zeggen investeerders, we doen het niet meer. Als we een betere, duurzame wereld willen maken, hebben we allemaal ook een veilige plek nodig. En als er heel veel verandert in de wereld, dan is de behoefte aan duurzaam arbeidsrecht sterk aan het groeien. Daar ga ik over praten met twee gasten. De eerste weet alles van vast versus flex, van pensioenen, van transformaties, van klokkenluiders. Hij is ook docent arbeidsrecht aan de UvA, de Universiteit van Amsterdam. Maar bovenal is hij van DLA Piper. Fijn dat je er bent, Johan Zwemmer. Goedemiddag. Goedemiddag. En de ander, die is voormalig topambtenaar en oud-lid van de Raad van State. En naamgever van de commissie Regulering van Werk. Hij vindt dat flex behoorlijk is doorgeslagen, heb ik het idee. Hans Borslap, welkom. Ik zou eigenlijk willen beginnen met een ontzettend prettig vergezicht, hopelijk. Ja. We hebben het over een betere wereld maken, duurzaamheid, hoe dat arbeidsrecht daarin past. Maar wat zien jullie als we eigenlijk kijken naar 2030, 2050, Johan? Nou, wat ik hoop te zien, is een wereld waarin iedereen werk heeft. En ook iedereen kan wat hij moet om het werk te doen wat hij wil doen. Mm-hmm. En dat er een regulering is, want daar heb ik het dan specifiek over. Daar hou je van, hè? Die daar helemaal op aansluit. Die ervoor zorgt eigenlijk dat die duurzame relatie van iemand met zijn werk, wat hij doet, dat hij eigenlijk vanzelf goed geregeld is in regulering. Dat hij niet hoeft na te denken over hoe heet mijn contract nou? En heb ik dat wel opgeschreven? En waar staat mijn handtekening? En waar moet ik voor mijn scholing naartoe? Een regulering eigenlijk die daar naadloos op aansluit. Dus transparanter, organischer en veel meer onderdeel van alles in plaats van de bovenop geplakt. Precies, ja. Mooi. Hans, wat zie jij? Mag iets heel anders zijn, hoor. Ja, nou, dat is moeilijk, want ik sluit er wel bij aan. Eigenlijk is het heel gek dat wij werkloosheid toestaan. Werk is zo belangrijk voor mensen dat we denken met een uitkering. We kopen eigenlijk sociale ellende af. Niet zeuren, je hebt een uitkering, maar ondertussen is de man heel ongelukkig of de vrouw. Ja. Dus het is een wereld, net zoals Johan zegt, waarin iedereen werkt. Waarin iedereen makkelijk van de ene naar de andere baan gaat. Mm-hmm. Ik zeg wel eens, ontslagwetgeving, daar hebben we in ons rapport ook iets over gezegd, hè. Ontslagwetgeving is een ramp, is moeilijk, omdat ontslaan worden, als je ontslag moet nemen, dat is een ramp. Dus moet je zorgen dat ontslag geen ramp meer is. Ja. Wanneer is ontslag geen ramp meer? Op het moment dat je zo toegerust bent, dat je makkelijk van de ene baan in de andere kan, want je bent permanent bezig met je vaardigheden, met je kennis. Dat is de wereld waar. Eigenlijk is het een soort ontslagvrije samenleving. Ja. Waarbij je want wel dat werkt. Soort momenten heb je eigenlijk niet meer nodig. Als je een leven lang aan het leren bent en je staat in contact en je bent een waardevolle bijdrage ergens, dan kan je dat ook ergens anders gaan doen. Ja, en dat zit in een aantal potjes. Hè. Het zit in het potje dat je jezelf ontwikkelt, dat je doorlopend traint. Dus niet meer tot je 16e gemiddeld of 18e, maar je hele leven doortraint. Ja. Dus je wordt veel wendbaarder. Daardoor is ontslag minder erg. En op het moment dat die regulering goed zit, is ontslag minder moeilijk. Maar daardoor is het ook minder moeilijk om weer iemand te vinden die je aanneemt, die met je verder wil. Ja. Dat werkt twee kanten op. Ik zat stiekem te hopen op een vergezicht met, ondanks de klimaatellende, toch een mooie samenleving in balans. Of de klimaatmigratie die we opgelost hebben, omdat we ook daar de boel weer vergroenen. Dat soort dingen, Hans. Nou, we hebben wel een sociale kwestie. Je ziet in de huidige samenleving dat mensen die een vast contract hebben versus mensen die geen vast contract hebben, dan lopen ongeveer de scheidslijnen vast parallel met goed beschermd
goed toegerust. Mensen worden ook ouder, worden ook gezonder ouder. Ja, ja. Dan als je een flexcontract hebt. Heel veel mensen realiseren zich niet, dat is heel raar. De stressfactor is enorm, hè, denk ik. En het feit dat je niet kan ontwikkelen. Dat je, als je een 4 maands baantje hebt, dat je enige zorg is. Wat doe ik mijn 5e maand? Terwijl je aan jezelf moet werken. En je werkgever moet ook investeren. Een werkgever investeert niet in iemand die 4 maanden bij hem is. Want daarna gaat hij naar de concurrent. Dus we zijn heel slordig. Ik denk wel eens... Klinkt wat scherp misschien, hoor. Maar we zitten met onze wetgeving met een erfenis van 100, 150 jaar ouderwetserigheid. Die paste bij de wereld van toen, maar niet bij nu. Dus nu moeten we wisselen. Mooi is dat, hè? Dan heb je het over een leven lang leren. En waar hebben we daar last van? Van een wetgeving en een onderwijsstelsel van 150 jaar oud. Precies. Dus je ziet het op een aantal punten dat we de vernieuwing op een heel ander vlak moeten zoeken, Johan. En dat vind ik ook zo mooi, want... Even de ESG-link. Ja, die wilde ik net maken. Nou, ik was je net voor. Die S staat hier. Hoe erg belangrijk is die S tussen die E en die G in? Nou, ik denk dat die onontkoombaar is. Hè. Los van waar het vandaan komt. Hè. Want dat ESG, dat zijn indicatoren die voor investeerders in ondernemingen van belang zijn. Mm-hmm. Dus dan heb je het enorm over iets economisch waardeerbaars. Dus dan vraag je van, waar zit nou... Waar zit hier de truc? Hè, het verdienmodel, waar begint dat? En die truc is er niet. Want het mooie is dat die 3 letters, die environmental, social en governance, die hangen eigenlijk met elkaar samen. En op het moment dat je praat over een groene wereld met duurzame onderneming, een duurzame manier van omgaan met natuurlijke hulpbronnen en met mensen. En dus klimaat meenemend. Op het moment dat je daarover hebt, heb je het dus ook over een onderneming die qua social impact, dus hoe... zijn de arbeidsverhoudingen vormgegeven? Op wat voor manier school je intern je medewerkers? Mm-hmm. Hoe zorg je ervoor dat er geen uitbuiting plaatsvindt? Bijvoorbeeld in de productieketen elders verderop in de wereld. In de wereld. Ja. Dat zijn allemaal dingen die met elkaar samenhangen. Maar op veel fundamentelere wijze dan wij ons vaak realiseren, denk ik. Hè? Want als je je leven lang schoolt, nou, dan gaat die stress er dus af. Maar dan ben je als werkgever ook in staat om allerlei innovaties binnen je bedrijf te omarmen. Jeez. Hoef je niet ouderwets te zijn. Kan je zeggen, hé, dat komt op ons pad. Wij zijn zo georganiseerd, dat kunnen we handelen. Ja. Sterker nog, dat maakt ons sterker en leuker. Ja. Nou, er is er sociaal iets aan de hand, maar ook economisch. Onze mm-hmm. productiviteit, macro gezien, is heel laag. Dat vind ik niet zo gek als wij zoveel flexibiliteit hebben waarin niet geïnvesteerd wordt. Ja, dat is een heel simpel rekensommetje. Daar is je productiviteit laag. Ja. Productiviteit betekent investeren in machinerieën, in technologieën, maar ook in mensen. Dus we hebben geen andere keus om onze verzorgingsstaat ook een beetje overeind te houden naar de toekomst toe. Ja. Om die productiviteit weer op orde te brengen. Ik denk wel eens, wij denken dat we dit land een hoogproductieve samenleving hebben. Dat hoor je altijd, hè? Nederlanders die werken zo hard. Ja. Onvoorstelbaar. Nou, we werken misschien wel hard. Alleen we werken niet slim en niet productief genoeg. En in zekere zin, hele grote sectoren van onze bedrijvigheid is laag productief. Ja. Gewoon, en wij redden het niet in de wereldeconomie tegen laag productieve landen. Wij moeten het echt... Onze toegevoegde waarde moet meer zijn dan gemiddeld. En dat kan dus eigenlijk alleen, want ik ben enorm circulair aan denken hier. Als je die werknemer centraal zet en de rechtspositie zo goed maakt dat hij zich happy voelt. En dat je investeert, waardoor zo'n man of vrouw denkt, hé, ik doe er ook echt toe, want ik groei mee met die samenleving. Ja, want zodra de focus ligt op besparen op arbeidskosten, en daar is het uiteindelijk... Ik zal niet zeggen ontstaan door die flexibiliteit wel, en ZZP-constructies en contracting, payrolling en wat je allemaal zo voorbij hoort komen. Die migratiebureaus van uitzendkrachten die dan voor niks ergens in een hotel zitten. Als we op die manier onze productie proberen vorm te geven en als de overheid dat zou faciliteren, dan komen we niet verder. Want dat is niet onze concurrentiekracht. En op het moment dat je doet waarin je goed bent en niet... kijkt wat het goedkoopst kan, ben je niet alleen duurzaam, maar ook duurzaam in tijd. Je kunt naar de toekomst toe ook dat blijven. Dit vereist dus eigenlijk een hele eerlijke manier van naar jezelf kijken, Hans. Dat is moeilijk. Ik denk dat werkgevers is goed naar hun horizon moeten kijken. Hmm. Die horizon ligt vaak te dichtbij, dat je nu even snel een flexbaantje kan hebben, even winst, maar op termijn heb je jezelf. Maar het is ook een verhaal voor de overheid, voor de wetgever. Ik vergelijk het wel eens met de onderwijswetgeving. Dat vind ik altijd voor mezelf een helder voorbeeld. Ja. De onderwijswetgeving van 1901, 120 jaar geleden, hield in dat de overheid tegen burgers zei, je moet je kinderen tussen hun 6e en hun 12e jaar naar school sturen. Dat was een revolutie. Daar ga ik zelf over mijn kinderen. Nee, uw kinderen moeten kunnen functioneren, dus naar school, verplicht. Ja. Ja.
De huidige onderwijswetgeving, 120 jaar later, is van 6 tot 16. Met andere woorden, fundamenteel is er niks gewijzigd. Het is namelijk helemaal gericht vanuit de regelgeving. Zijn per kwart eeuw een jaartje opgeschoven. Maar... Een paar jaar opgeschoven, terwijl de baan 40 jaar lang in dezelfde baan, 120 jaar geleden, die was er hoor, ja. Maar nu niet meer. Nee. Dus dezelfde redenering toen betekent eigenlijk een leven lang onderwijsplicht. Dat zeggen we niet zo, want dan zegt iedereen, waar heb je het over? Nee, maar ik ben als voorbeeld, ik ben ambassadeur van Katapult, ken je misschien? De club voor HBO, MBO en bedrijfsleven. Hybride onderwijs. Ja. Nou, waar je die muren weghaalt, waar je mensen vroeg laat leren met uitzicht op een goede baan, dan hebben ze al een goede baan. Ja. En kennis erin wanneer het nodig is. Ja. Uiteindelijk leren ze meer, veel meer zingeving, minder geluk ligt op de loer. Ja. Nou, dat wil je. Ja. En dat is iets wat je hard moet bevechten. En het is nou zo gek dat we praten er veel over. Over die leven lang ontwikkelen is het dan. Mm-hmm. Het is niet leren. Het is ook niet schools. Hè? Het is leren ontwikkelen. Hè? Ja. Het is heel iets anders dan in een klaslokaal. Het is, we zeggen het altijd, een cv-monteur. Hè? Die met die gastoestanden moet u toch echt naar een warmtepomp. Hoe doet hij dat? iPad op de grond. Op die iPad zie je nou, zo ging het met gas. En nou moeten we naar de warmtepomp. Dat is ontwikkelen. Ja. Zo moet het gebeuren. En dat doe je als je iemand in vaste dienst hebt. Maar ook een keer een clubje bij elkaar zetten. En even een leuke warmtepompmonteur erbij. Dat is ook gezellig. Precies. Koffie erbij, binnenkort mag dat weer. Dus dan, maar er zitten wel een paar dingen in. Wat even die leerplicht erover. Hè. Je zegt van, willen we dat allemaal? Komt dat vanuit de samenleving zelf vandaan? En voor een deel is dat niet zo. Hè? Die leerplicht waar wij dan in het rapport ook aan refereren. Dat leven lang leren, om het zo maar te zeggen. Dat moet je dus ook op kunnen leggen aan werkenden. Dus daar ging je een beetje naartoe. En Hans ook. Hè? Van leerplicht, misschien... Hebben we nu wel een leven lang leerplicht nodig? Ja, zou dat een idee zijn? En dan ben je een perfecte warmtemonteur-installateur. En dan doe je dat 20 jaar en dat gaat hartstikke goed. Maar dan toch komt er iemand verplicht aan je mouw trekken van nu moet jij je APK door. Ja. Het is geen werknemertje pesten. Hè? Als je dat niet doet, dan ben je op je 50ste werkloos en dan kom je niet meer aan de bak. Precies. Dus het is niet... Dan ben je een gedateerd fossiel en dan kan je weg. En dan krijgen we de discussie over dat vervroegd pensioen, FUT, en dat allemaal faciliteren. En wij zeggen dat moet je ook niet vanuit polder en regulering faciliteren dat iemand op latere leeftijd zachtjes uitstroomt. We moeten juist faciliteren dat die hele uitstroombehoefte er niet is. Nee. Omdat iemand zo wendbaar is dat hij... En ook groeit in zijn kennis, in zijn wijsheid. Ja. En het superleuk vindt op een gegeven moment al sturend de bocht om te gaan. Om ergens anders uit te komen. Dat maakt je leven spannender. Ja. We zijn het al eens. Ja. Nou ja, ik denk wel eens, wij zijn natuurlijk, wij zijn niet model, denk ik, voor de samenleving. Nou, laten we eens even jou beginnen, Hans. Ja. Wat heb jij gestudeerd? Ik heb politieke wetenschappen gestudeerd in de jaren 60 aan de Vrije Universiteit in Amsterdam. Dat linkse bolwerk met gereformeerde onderkant. De UvA was linkse en Nijmegen was... Ja, maar jullie waren echt een sluipgrift daar. Wij waren zeer links, dat is zo. En als je dan jouw leven doorkijkt, wat zijn jouw bijstuur- en leermomenten geweest? Nou, ik had altijd moeite om van de ene naar de andere baan te gaan. Want ik hecht aan mensen. Maar elke keer als ik veranderde... Ik ben van het wetenschappelijk bureau van de Antirevolutionaire Partij. Ik weet niet of mensen dat nog weten. Ja hoor, ARP. Mijn moeder was van de CAU. Dus kon ook. Ja, kon dit ook, kan eigenlijk niet. Maar, nee, maar het is te behappen. Uh-huh. Ging ik naar Algemene Zaken. En dan merkte je, toen ik op Algemene Zaken bij Lubbers in de jaren 80... dan merkte je dat je heel veel had aan dat rustige denkwerk wat ik daarvoor had. Dus je neemt die kennis mee. Ja. Het is ook, iedereen, de echte deskundigen zeggen ook... voor je ontwikkeling is het belangrijk om niet altijd bij dezelfde baan te zitten. Want in een nieuwe baan ontwikkel je weer nieuwe dingen. En dat op zich al is al leren, je brengt het mee. En het goede hou je toch wel. Daarom. En, daarom. Ja, leuk. Daarom, bewegen. Ja, maar dat vind ik mooi. Dus hij weet uit ervaring wat het is, Johan. We hebben het over duurzaam arbeidsrecht. Ja. Misschien is het midden in een gesprek best even goed om midden op tafel uit te leggen wat dat nou in de kern is. Ja, nou wat het in de kern is, zoals wij ons dat voorstellen in die commissie, is het uitgangspunt van werk dat je in dienst bent van de eigenaar, exploitant van de onderneming waarvoor of waarin je die arbeid verricht. Mm-hmm. Nou, dat klinkt heel voor de hand liggend, maar dat is bijvoorbeeld niet aan de orde bij veel ZZP-constructies, kan dat zo zijn. Dat is niet aan de orde bij veel uitzendconstructies, payrolling contracting, et cetera. Ja. Nou, en waarom is dat nou een probleem? Je ziet in al die constructies... dat doordat die band ontbreekt, dus dat je niet economisch gekoppeld bent aan de vermarkter van je arbeid... dat die daardoor ook minder geneigd is om in je te investeren of
te kijken naar een langere toekomst met jou. Want je bent eigenlijk een soort van inzetarbeid. Ja. In plaats van dat je bent geen mens, maar een functie. Inderdaad. En dat punt, en dat is echt fundamenteel in het rapport, hebben we zo doorgewerkt naar drie rijbanen waarbinnen je werkt. Dus we zeggen eigenlijk dat duurzame vaste contract, zoals we dat dan nu noemen. Ja, want dat woord duurzaam is hier wel een beetje de spelbreker. Ja, ja. Maar laten we dan niet duurzaam zeggen, maar gewoon, je hebt een arbeidsovereenkomst met het bedrijf waarin je werkt. Met de werkgever voor wie je werkt, zoals je het ziet. Dat is het hooguitgangspunt. En daarna heb je twee andere vormen nog. Als je arbeid piek en ziek is en moeilijk voorzienbaar. En dat heb je nu. Dat is ook anders dan 100 jaar geleden. Een globale economie. Grote schommelingen, vraag, aanbod, et cetera. Ja. Nou, daar heb je allocatieve dienstverlener voor nodig. Uitzendbureaus. Randstad bij uitstek. Ja. Weet allemaal wat Randstad is. Dat type arbeid, daarvan zeggen we, dat is ook een aparte rijbaan. Maar dan specifiek voor die specifieke piek en ziek arbeid. Dat soort werk. En daarnaast heb je de zelfstandige ondernemer, zoals we die nu ook kennen. Het zijn er nu meer dan 1,2 miljoen. Ja. Zijn er bijna 1 miljoen bijgekomen in de afgelopen 20 jaar. Wat best wonderlijk is. Oh, dan zat ik bij de oorspronkelijke harde kern. Dat is wel goed. Inderdaad, want die was er altijd. Die was er altijd. En die harde kern, die blijft er ook. Dat is in mijn geval belangrijk. En zeker onafhankelijkheid. Ja, dat jij wel niet hebben. Denkt van, ben ik nu voortaan bij elke opdrachtgever in dienst? Nee. En moet ik dan... Behalve bij RTL ben je altijd een sigaar. Ja. Onmiddellijk in dienst. Maar goed, kijk, dat is dus het idee met dat hoofdpunt. Dus je bent in dienst waar je werkt. En dat hebben we niet zomaar zelf bedacht. Want eigenlijk was dat al het uitgangspunt in het begin van de 20e eeuw. Labor is not a commodity is een van de hoofduitgangspunten in het handvest van de Verenigde Naties, van de ILO, die tegelijkertijd in 1919 met de Vonkenbond werd opgericht. Dat betekent eigenlijk, labor is not a commodity, dat je niet arbeid zomaar naar gelieven kan kopen en verkopen. En wij vertalen dat in een band met de vermarkter van je arbeid. En dat zorgt dus niet alleen voor die investeringen en die duurzaamheid, dus die daar het gevolg van is. Maar dat zorgt er ook voor dat we rust houden op de markt. Zo begon ik eigenlijk. Hè? Ja. Als je wat wil en je wil veranderen, dat is al een turmoil van gedoe. Ja. Dus heb je veiligheid nodig. Ja. Dus laten we nu eens gaan naar dat enorme rapport van je, Hans. Ja. En hoe de situatie nu is. Ja. Waar staan we nu met die drie rijstroken? Ja. En waar zouden we heen moeten rijden? Nou, laten we proces en inhoud. Proces, wat doen de politieke partijen bij de komende formatie met dit rapport? Als ik dat lees, al die programma's... Ik lees natuurlijk al die partijprogramma's, je wordt er blij van. Als je rapport... Nee, als een rapport zo weerklank vindt in eigenlijk de serieuze partijen. Centrum, centrum links, centrum rechts. Ja. Van SP aan de ene kant tot VVD, CDA, D66, noem maar op. Bij de feestpartij heb ik er geen hoge verwachtingen van, hoor. Maar dat snap ik. Ja. Maar dat is vreselijk aardig. We hebben er met z'n allen echt een jaar aan gewerkt. Het is ook conceptueel ingewikkeld, hoor. Mm-hmm. Want het is echt 120 jaar even wissel omzetten. Daar moet je even goed over nadenken. Ja. Maar ze pakken het op. Want iedereen, daar begint het mee. Hè. Iedereen zegt, zo kunnen we niet door. Elke vernieuwing begint bij de erkenning dat we een probleem hebben. Ja. Zover zijn we. Ja. Dan hoe dan? Nou. Dan de inhoud. Er zijn twee dingen heel belangrijk. Eén, die externe flex is doorgeschoten. En dat is slecht, wordt niet geïnvesteerd, mensen worden ongelukkig, leven korter, et cetera. Maar wendbaarheid blijft een groot belang bij het bedrijfsleven. Die moet je wel hebben. Dus zeggen wij, dat vaste contract moet wendbaarder. En dan dus onderbreek ik je even. Ja. Want dan zit je als argeloze buitenstaander dat te volgen. En dan denk je, de spagaat wordt groter. Dus je komt in een idiote spreidstand uit. Nou ja, als je niks doet, wordt het groter. Mm-hmm. Wij zeggen eigenlijk, flex moet, wat Johan net heeft uitgelegd, dat is echt voor piek en ziek, dat blijft zo. Moet wel beter beschermd zijn. Ja. Elke werkende, elke ZZP'er, ik sprak er net met de grimmeur over, elke ZZP'er en elke flexman moet een arbeidsongeschiktheidsverzekering hebben. Moet een individueel leerrecht hebben om te ontwikkelen. Heb ik een keer geprobeerd. Alle werkenden. Lastig, joh. Ja, nee, is wel te duur. Ja, nee, ja, los van te duur. Ja. En dan heb je van die kleine lettertjes. Ja. En in mijn geval, omdat ik poly-inzetbaar ben, zonder benen krijg ik niks. Ja, nee. Ik kan gewoon nog zitten. Nee. Dus nee. Ik had berekend, mijn hoofd moet aan twee pezen aan mijn rump bungelen. Dan heb je de kans dat ze gaan uitbetalen. Ja. Dus maar, het is niet zo aantrekkelijk op het moment. Ja. Weet je, verzekeren is volume. Verzekeren is veel mensen hebben. Ja. Veel mensen doe je... Wij pleiten gewoon voor een nieuwe... die we ooit gehad hebben trouwens. Volksverzekering, arbeidsongeschiktheid, ALA en AOW. Het is heel simpel uit de sociale zekerheidsfilosofie. Het risico van inkomensderving bij ouderdom, AOW,
is buiten discussie. Vindt iedereen hartstikke belangrijk. Ja. En bij arbeidsongeschiktheid, wat ongelooflijk venijnig kan zijn... als dat op je 40ste, 50ste of 60ste toeslaat. Ja. Je ziet het nu, is de bijstand. Dat hebben we niet. Dus er moet een volksverzekering arbeidsongeschiktheid komen. En ik voorspel, die komt er. Mooi. Je lijkt een beetje op mijn vader, maar zo vind ik, dan geloof je het eerder. Dat vind ik mooi. Maar wat ik nou weer zo'n fijn woord eraan vind, zonder dat we... Want Johan is niet van die generatie, denkt van vroeger was alles beter. Maar dat dat volk weer even inzit, hè. En dan doemt er zo'n zin op voor het nut van het algemeen. Ja, en dan voelde je mee verantwoordelijk. Nou ja. En iedereen betaalde er wat aan. En dan kreeg je toch een soort rust en veiligheid van. Het is vooral goedkoper, hè. Want wat Hans kijk, dat zegt, is Johan. Wat Hans zegt is dat we een... We moeten een universeel fundament hebben van bepaalde verzekeringen voor risico's die iedereen loopt, die mens is. Ja. En of je nou werkt als zelfstandige of als uitzendkracht of als gewone werknemer, je wordt allemaal oud. En je kan ook allemaal arbeidsongeschikt worden. Als we dat in verschillende compartimentjes gaan verzekeren, zoals we dat nu doen, dan zal de groep die het kleinst is en misschien het moeilijkst in te delen, die betaalt de hoogste premie. En dat betekent dus dat in dat groepje wil je niet in die verzekering zitten. Doe maar niet. Je zegt het net zelf ook al. Dus daarvan zeggen we dan, doe nou net als die toets voor AOW... en ook de toets voor arbeidsongeschiktheid, maar ook scholing... Hè, want dat moet bijna net zo ingericht worden... in dat universeel fundament. En daarbovenop werk je dan binnen een bepaalde rijbaan, zoals ik die net uitleg... die bij je past, vanzelf eigenlijk. Je hoeft daarvoor niet in een wetboek te kijken... of naar een dure advocaat of jurist. Je maakt eigenlijk iets kloppenders, wat beter past bij deze tijd... en waar iedereen zich dus happier en prettiger bij voelt. Ik heb een anekdote misschien. Want ik wil enorm van anekdotes. Ja, dat was voor mij nog... We hebben veel mensen helemaal losgaan, hoor. Dat kom een vrouwtje bij de bakker. Nou, we hebben heel veel mensen gesproken. En ook veel groepen, veel ZZP'ers. En dan kwamen ze binnen. En jongens, leuk, fijn dat we hier mogen zijn. Eén ding, niet nieuwe regels. Want we doen het zelf. Ik zeg, nou, ga eens zitten. Ga eens zitten. Laat eens praten. AOW, dat doen we met z'n allen. Dat is heel gek. Want op je 30ste weet je dat je op je 70ste toch echt een AOW-probleem, een pensioenprobleem hebt. Dus daar kan je zelf voor zorgen. Dat doen we niet. We doen het met z'n allen. Ja. Dus een voorzienbaar risico als ouderdom doen we met z'n allen. Leg dan eens uit dat je een onvoorzienbaar risico als arbeidsongeschiktheid niet met z'n allen doet. Ja. Is het even stil. Weet je, wat wij met ons rapport proberen, dat zijn... beetje onderbuikgevoelens te doorbreken. Want dit is een onderbuikgevoel, want wij kunnen het zelf. Je kunt het dus niet zelf. Nee. Bij de coronacrisis... En ook een soort ontkenning. Mij zal het niet gebeuren. Nee, dus nee. Laat maar daar. Wat zag je bij de coronacrisis? Daarom, het is een gruwelijke crisis. Het is, daar hoeven we het niet over te hebben. Nee. Eén ding vinden wij niet ongelukkig. Dat de coronacrisis heeft aangetoond dat wat wij... in keurige bewoording in het rapport hebben beschreven... dat zag je voor je ogen gebeuren. Ja. Want een hele hoop ZZP'ers gingen wel naar de overheid... of voor werkloosheid, want mag ik even meedoen met de TOZO. Ja. En de TOZO, dat is heel interessant. Door de nood der dingen had de TOZO geen enkele toets. Nog op inkomen, nog op vermogen, nog op partnerinkomen. Dat is dus eigenlijk dat is een bijstandsregeling. Ja. Hè? Als je getoetst wordt aan partnerinkomen en aan vermogen. Die kregen in de eerste 3 maanden... ongetoetst een uitkering, was eigenlijk een werkloosheidsuitkering voor zelfstandigen. Ja. Nou, dat is later afgebouwd. Maar je ziet dat de praktijk der dingen heb je soms nodig om te laten zien... En zover waren wij niet eens gegaan. Nee, kun je nagaan. En dat onderbuikgevoel waar je het net over hebt... dat is iets wat ons ook soms wel eens op de tafel doet slaan. Dat is bijvoorbeeld het punt... Hè, Hans zegt al 47 voorstellen die allemaal integraal met elkaar verband houden. Ja. Dan komt dat verhaal van dat wendbaardere... arbeidscontract, die wendbare arbeidsovereenkomst. En direct steekt dan de storm op. Hè, nadat we hebben verteld, externe flex, dat moet ingeperkt worden. Geen zelfstandigheid, krijgen we allemaal applaus. Ja. Maar op het moment dat we dan zeggen... ja, dan zijn we wel nu misschien 2 miljoen werkenden... een vast contract aan het geven. Dan zeggen we tegelijkertijd, dat is niet zomaar. Daar moeten we ook naar kijken. Hoe is het nou zo gekomen? En wat we dan zeggen is dat wendbaarder maken van het vaste contract... dat betekent bij ons niet dat we het een uitkleden om het ander aan te kleden. Dat hebben we net verteld. Maar we zeggen wel van we moeten toch dat vaste contract dan wel uit die modus halen die ook 100 jaar oud is. Ja. En wat betekent die modus van 100 jaar oud? Dat we zeggen binnen een nieuwe arbeidsmarkt met een wendbaardere werknemer... moet het zo kunnen zijn dat een werkgever kan zeggen... ik heb nu minder te doen, want ik heb tegenslag. Dus ik wil een bepaald percentage van jouw uren afbouwen. Even bij niet. Iedereen. Ja. Dus een stukje flexibel van je contract. Krijg je minder geld voor. Wat het laatste jaar ook ineens kon overal, toch? Ja. Dus,
Ik bedoel, dat is een maatregel. En de tweede maatregel, dat is dat ontslagrecht. Daarvan zeggen we, ja, nu is dat nog zo star als het was 40 jaar geleden. We gaan het ontslagrecht niet afschaffen of uitkleden. We gaan alleen zeggen, maak het nou eigentijds. Op het moment dat een werkgever zegt, ik kan niet meer met jou door een deur. Ja. Dan moet hij niet meer door een rechter verplicht worden om te zeggen van, je moet wel door een deur. Want dat remt hem in het aannemen van nieuwe krachten. Dat kan nu, hè? Een rechter kan nu zeggen en toch zal hij teruggaan. Dat werkt dus niet. En dat zijn dingen. En als hij het voor de derde keer doet, weet je ook wel van, dit kunstje weet wel. Nou ja, kijk, en dat zijn punten. En daar is dat rapport, is daar een weerslag van. Ja. Die maatregelen aan de ene kant lossen de fout op. En aan de andere kant maken ze het moderner en wendbaar. Pakken ze naar deze tijd. En wat wij jammer vinden is dat als je die maatregelen pakt, dat je niet, zoals wij nu wel doen, gewoon die basisgedachte even eerst bespreekt. En van daaruit dan die maatregelen pakt. En als jij dan zegt van ja, de WW moet verkort worden. Maar wel iets verhoogd. Dan zeg ik, maar hij wordt wel verhoogd. En dat doen we vanuit die en die basisgedachte. Dan zit jij niet tegenover mij met de gestaalde kaders te zeggen van wat een waanzinnig plan. Omdat je eigenlijk vanuit wat er nu nodig is, iets aan het oplossen bent. Ja. In de brede zin van het woord. Daardoor haakt het ook aan duurzaam wat mij betreft. Ja. Als je een betere wereld moet maken, merk je ook, dat kan niet op één vlakje. Moet je samen doen. Ja. Wat ik zo leuk vind aan dit hele verhaal, Johan, is dat jij je fundamenteel met dat rapport bemoeid hebt. Ja, nou ja, ik was lid ook van de commissie. Ja, maar dat is toch heel bijzonder dat je als juridisch adviseur van... Was het uit je DLA-partnerschap of uit je hoogleraarschap? Nee, vanuit de universiteit genomen. Dat komt ook, ik ben gepromoveerd 8 jaar geleden op een proefschrift over werkgeverschap. En al die verschillende arbeidsrelaties die ik net zo noemde. En in dat proefschrift eigenlijk, want dan ben je 5 jaar op een klein zolderkamertje, zonder corona, maar wel op een klein zolderkamertje. Je ziet het nog een beetje, maar uit het raam kijkend aan één boek aan het cijferen waar niemand in geïnteresseerd is. Dat is wat ik heb gedaan. En ik heb 5 jaar lang alles wat er was bestudeerd en gelezen om te kijken, wat is nou de basisgedachte van die arbeidsovereenkomst? Waar zit nou de kern van het probleem? Waarom loopt het uit het spoor in Nederland? En een van die kernen die ik als stelling ook bij mijn promotie had, was het uitgangspunt moet zijn dat je op basis van een onbepaalde tijdscontract in dienst bent van de vermarkter van je arbeid. Ja. Dus en op het moment, en daar is die hele regulering op afgestemd. Niet alleen in het arbeidsrecht, maar ook qua maatschappij. Ga maar eens een hypotheek vragen. Ga maar eens een gezin stichten. Het past gewoon niet meer. Maar dat heb je allemaal gedaan. Ja. Vandaar dat je in die commissie mocht. Dwarrelt dat neer in al die partijprogramma's. Ja. Waar ik ook zo, daar gaat iets mee gebeuren, Hans. Dat is mooi. Maar dan ga jij naar je andere baan. Ja. De DLA Piper Family. Ja. Want daarom zitten we hier ook een beetje. Ja. Wat heb je dan op dat punt aan al die kennis? Nou, ontzettend veel. Want dat ESG, wat het aanknopingspunt is voor deze video, dat is iets dat helemaal niet vanuit de Nederlandse overheid is ontwikkeld. Dat is niet iets wat door governmental polderorganisaties wordt voorgestaan. ESG is iets wat vanuit de keiharde internationale investeringswereld als indicator is bedacht om de waarde van ondernemingen te toetsen. Ja. En wat nou zo fantastisch is, is dat in die waarden van ESG die we net bespraken, eigenlijk die gedachte, die basisgedachte zit, die ook in dat rapport Boslab ten grondslag ligt aan hoe moet arbeidsrechtelijke regulering zijn. Daar vond je elkaar op. Zelfs dat je dacht, hè, hetzelfde. Ongelooflijk. En het sluit naadloos aan bij de analyse, want daar begint dat rapport mee, van wat moet nou op sociaal gebied een regulering zijn in een moderne economie als de Nederlandse. Mm-hmm. In een wereld als de onze. Met al die internationale immigratie- en klimaatproblemen. Nou, dan heb je dus vanuit de zakenwereld ESG ontwikkeld. En dat betekent dus dat die bedrijven die bij mij komen, die zitten allemaal vanuit boardroom attention, zoals dat dan heet. Mm-hmm. Die zitten aan tafel en daar zeggen die CEO's tegen elkaar, wat doen wij daar nou aan? Hoe kunnen we daar voorop lopen? Zijn ze wel mee bezig, echt? Inderdaad. Dus? Want hier gaat het goed. Bij die bedrijven gaat het dus ook komen. Want ik zat erover na te denken. Ik denk, die klimaatdoelen moeten we gaan halen. We moeten versnellen. Ja. Nou, Nederlandse wetgeving geloof ik nog wel. Hè? Daar komen we wel uit. Ja. Maar die bedrijven die gaan dit nu lekker gebruiken om nog 5000 jaar te gaan overleggen met elkaar. Dus dat schiet niet op. Nee, dat is niet waar. Weet je waarom het niet waar is? Omdat VNO-NCW, hè, dat is dan de grote multinational bedrijvenclub in Nederland, die heeft een maand of twee geleden hun nota 2030 uitgebracht. Nou, en als je dat leest, als je ziet wat zij zeggen over duurzaamheid, over health and safety, over investeren in mensen, in stakeholdership,
He, dus dat betekent dus dat een werkende moet een participatie in de winst krijgen zelfs van een onderneming. Die gedachten die worden nu dus al opgeschreven door die VNO-NCW-club, waar voorheen Hans de Boer natuurlijk de voorzitter van was. En nu is Ingrid Thijssen. En die zitten dus ook helemaal al op dat spoor. Ja, Ingrid ken ik al jaren vanuit de duurzaamheidsbeweging. Met Hans kon je daar altijd heerlijk over lachen. Ja. Ik vind het erg jammer dat hij er niet meer is. Ja. En ja, wat was een leuke kerel was dat, zeg. En dan merk je dus dat je met elkaar, ook richting jaarverslagen, naar klantenparticipatie, dat verandert razendsnel. En je wordt erop afgerekend. Dat Want is op ook het goed, moment he? Dat je het niet doet, zeggen investeerders, we doen het niet meer. We investeren niet in jou. Je kunt niet meer een lening krijgen in elk land. Je kunt niet Want meer het, je het staat meer zo, want je hebt geen toekomstvisie. Ja, nee, ik vond de kern, ik heb Ingrid ook even ge-sms'd toen die nota uitkwam. Want dat is een dat kon je niet laten, hè? Nee, het is een trendbreuk. Het is een trendbreuk ten opzichte van het klassieke ondernemerswereld. De kernstelling in dat stuk, en ik weet ook dat de penvoering van Ingrid is daar heel inzichtbaar. Ondernemen is er voor de Nederlandse samenleving. Ja. En ik heb er wel eens met hem over gesproken, want het oude lijn was een beetje: ondernemen is voor ondernemingen. Nee, en voor de ondernemers. Ondernemers. Nee, onderneming is voor de Nederlandse samenleving. Zodra je die scope hebt, die bredere scope, dan komt er iets duurzaams in. En dat is uiteindelijk een plus-plus. Dat is en de onderneming, die gaat door een bocht en die gaat kwalitatief beter en die krijgt een langere horizon. Ja. En de Nederlandse samenleving is ermee gebaat. Waar we nu twee minnen hebben. Dat kan dus trouwens ook plus, dus ik moet het iets anders zeggen, geloof ik. Nee, heb ik snap precies. Je hebt twee minnen en die worden samen een plus. Die worden echt. Ja, dus het klopt eigenlijk wel. Dus als je ziet dat de politieke partijen pakken de analyse en de kijkrichting, want het is natuurlijk gesteggel over 1 of 2 jaar. Altijd, dat is techniek. Maar niet uit. Maar het grote plaatje, en daar hebben we het toch over. Hè, dat die ene min, namelijk dat die samenleving duurzaam moet, op alle niveaus. Ja. Daar hebben we helemaal geen keuze in, want anders hebben we geen samenleving meer. Nee. Dat bepaal je. Dat gaan we doen. Ja. En dan merk je dat je iets anders organisch meetrekt. Ja. En dat wordt dan ook beter. Ja, dus dat is een mooie conclusie. Absoluut. En dat zijn geen praatjes. Daar zijn bedrijven echt actief mee bezig. En ze zijn. Was het snel genoeg? Ik vind dat het heel snel gaat. En soms dan denk ik, het gaat wel een beetje te snel. Nee, en weet je waarom het te snel gaat? Omdat die mensen die daar dus werken, bijna een beetje achterdochtig raken. Allemaal voor mij? Precies. Nou ja, maar denk eens aan iets als diversity en inclusion. Hè? Dat is een onderdeel van social impact. Ja. Dus dat bedrijven ervoor zorgen dat er een afspiegeling van de samenleving overal in alle regionen vertegenwoordigd is. Iedereen zich thuis voelt. Ja. He, dus ongeacht wat je bent, wie je bent en hoe je eruit ziet. En daarvan zie ik nu bij al die grote ondernemingen, er worden filmpjes gemaakt, er worden websites gelanceerd. Er zijn groepjes die met elkaar dat de boer op gaan brengen. Black Lives Matter heeft daar ook weer enorm veel in aangejaagd. Dat zit in dezelfde koker als die ESG en die duurzaamheid. En dan zie ik dat medewerkers dan denken, als ze dan tot een groep horen die ondervertegenwoordigd is, dat ze bijna beschaamd om zich heen kijken. En denken, als ik hier nou aan committeer en ik zeg van ik ben zo of ik voel me zo, pakken ze me dan later erop? En dat is niet zo, want het is, het komt van onderop. Dat snap ik wel, Johan, want dat was wel zo. Ja. Dus dan zijn gelijk. We toch een end aan het veranderen al. Ja. Mooi om te horen, hè? Ja. Nou ja, Hans, een laatste filosofische bemerking. Nou ja, waarom hebben we het ook, moet het onszelf niet te gemakkelijk maken? Waarom hebben mensen toch ook met dit verhaal moeite? Ik heb heel veel gesproken met de vakbeweging. Veel FNV'ers, Han Busker, Zakaria, Boevenkadja, de jongens van het CNV. Ja. Kijk, de kern van ons rapport kan je ook zo zeggen. Bescherming tot nu toe is heel massief georganiseerd, alsof je om het vaste contract een muur zet. En dan zit je lekker achter die muur, denk je dat je veilig zit. Nou zeg ik, als jij bij de V&D zat met je vaste contract, dan zat je dus niet veilig. Hè? Nee. Dus de kern is wel dat je meemaakt dat het woord bescherming eigenlijk toerusting moet worden. Dat je toegerust bent voor veranderingen. Ja. Vind je dus het kasteelbeeld laat me niet los? Nee. Die vesting. Ja. De meeste kastelen zijn gruwelijk belegerd en verwoest. Echt ouderwets. Echt ouderwets. Ja, maar ga door. Ja, een keer gaat de techniek zo ver dat die kanonskogel er echt wel doorheen komt. Hè? En iets van die metafoor geldt ook in het arbeidsrecht. Ook in de fiscaliteit. Als je ziet hoe de fiscaliteit vermolmd is en de foute impulsen geeft. De sociale zekerheid niet toegerust is. Het onderwijs hebben we het al over gehad. Ja. Dus je moet. De vakbeweging die zit natuurlijk met een moeilijke populatie, vaak ouder.
Ja, die mensen moeten, ik denk wel eens, Johan, maar het is meer jouw vak dan het mijne, zouden we een césuur kunnen maken bij leeftijd, want dit verhaal is... Ja, maar ook daar hebben we over gesproken in het rapport en dat komt er ook in terug. Dus het is niet zo dat je nu 58 bent en dan patsboom in die wendbare arbeidsverhouding gaat, waar 20% van je uren afgaat en opeens wordt verwacht dat je helemaal wendbaar geschoold bent. Maar. Natuurlijk is dat niet zo. En dat geldt ook voor een verkorting bijvoorbeeld van de WW en een verhoging. Ja, natuurlijk niet. Maar voor we te gedetailleerd worden, dit heeft ook enorm baat bij goed verhaal, goed uitleggen, wat jullie nu ook weer doen. Hè? En dat we niet bang moeten zijn voor verandering, maar samen sterk staan en dan leuk veranderen. En want dat kan gewoon. En langjarig volhouden. Ja. Niet vandaag dit en morgen dat. Maar dat is voor de bestuurders en de uitvoerders, maar voor de slachtoffers in positieve zin van het woord, durf met elkaar te veranderen. Ja. Nou, wijze woorden hier. Nou ja, Ik begon met veiligheid, hebben we nodig. Nou gaan we heel veel dingen veranderen. Politiek, bedrijfsleven, iedereen is in beweging. Ja. Dat is onduidelijk. Wanneer is het weer rust en veilig in het land? Nee, die kan je vergeten. Rust in een dynamische wereld die zo hectisch is. Als je nou naar de wereldeconomie kijkt. Wij zijn een land wat een exposure heeft naar de hele wereld. Mm. Dus de kern is wel dat je niet denkt dat rust en veiligheid... Ja, veiligheid wel. Maar rust is ingewikkeld. Rust krijg je pas, en duurzame arbeidsverhouding krijg je pas, als je juist mee kan bewegen met de wendbare eisen die de wereldeconomie aan je bedrijf stelt. Ja, ik vind het mooi. Want ik had vroeger heel veel stress. Ja. En toen 15 jaar geleden gebeurde er iets waar ik geen nadere toezeggingen over doe. En toen kwam er een grote rust in mij. Ja. En toen dacht ik, ik kan het echt woest druk hebben. Ja. Maar in mij is rust. Ja. Dat is een mooie. Dus, en die gun ik al die werknemers toe. En die werkgevers ook. Johan, wanneer is er weer veiligheid en rust? Nou, veiligheid, dat vind ik een betrekkelijk begrip. Dus laat ik over die rust beginnen. Die rust komt niet weer. Die coronapandemie die heeft heel veel dingen in beweging gezet die eigenlijk al sluimerden de afgelopen jaren. Ja. En dat betekent dus dat de manier waarop we werken, wat er van je verwacht wordt op je werk, wat voor uitzicht je hebt binnen je werk, dat wordt veel onzekerder dan dat in het verleden is geweest. En wat veiligheid betreft, er zijn heel veel dingen nu het afgelopen jaar de vrieskast ingegaan. Problemen die er toen ook al lagen. Denk aan Europa. Denk aan klimaatverandering en immigratie, die waar een oplossing voor gevonden 500 miljoen, hè? Over een jaar of 25. 100 miljoen. Minstens. Dat zijn allemaal factoren die maken dat de rust, zoals wij denken dat die in het verleden wel eens er is geweest, als zodanig niet gaat terugkeren. En dat betekent dus dat we ons moeten toerusten met een manier van leven en daarmee om kunnen gaan die daarbij past. Ja. Nou, en dat is de gedachte van dat rapport. Ik vind, het een steeds fijner gesprek. Ja. Want je zal dan toch met je dierbaren zo'n muur moeten vormen. Dat zit niet op je werk, maar gewoon met elkaar stevig staan en rust creëren. Ja. Ja, het is uit te leggen. Maar je moet het wel doen. We hebben heel veel gesproken. En ik merk steeds... Nog steeds te je weinig, moet het Hans. Steeds, ja, maar daarom zitten we ook hier. Heel goed. Ik ga jullie enorm bedanken voor je bijdrage. En jij ook, iedereen bedankt. Thuis ook bedankt voor het kijken. En bedenk minstens één keer per week die nieuwe volhoudbare wereld. Die maken we samen. Dag.